Het is vrijdag 28 februari, de dag dat. Terrorisme-dreiging zwaarget voor een exodus van Nederlandse toeristen uit Egypte. En podden weer holpen worden met toestekken. En dat is nedergek. En we in Bink praten over het succes van de Snitser volleybalvrouwen. Miljoen, Maurice Sjuggen naar Bient. Miljoen, een soort sport in het programma. En we sjuggen voor de laatste keer bij biologisch boer Tom de Groot. Ik ken net oors. Ik ken absoluut net oors. En als ze me dit net meer gunnen, nou ja, dan is het zo. Bist er wel eens bang voor, dat is alles kwijtraakt? Jawel, jawel. Jawel. Wekenlang liep je op een onbewonnen eiland. Jan Wolkers en Godfried Boman dienen het in de jaren 70. Ze kampeerden op de Rottermerplaat en één keer per dag hielden ze contact met Willem Ruijs. Misschien weet je dat nog wel. Het wie echt en het waard echt een legendarisch radioproject. Bij mij aan tafel een man die het inspireert door dat verhaal. Hetzelfde dier. Jaap Kiers, jou welkom. Dankjewel. Ja, ik denk dat ik jou wel een soort van beroepsavonturier neem. Maar je ben ik al eens een keer de paden van Michiel de Ruiter nagegaan in een zieljacht. Ja. Ik wel spectaculair. Hoe kwam jou hier nou bij? Ja, omdat ik op het Wad vaar met een klein bootje. En hiervoor dat kleine bootje had, heb ik een veel grotere zeiljacht gehad. En met dat zeiljacht voer ik naar alle landen van Europa ongeveer. En ook met dat jacht ben ik toen Michiel de Ruiter na gaan varen. En ik combineer het zeilen met het zoeken naar mooie geschiedenisverhalen. Ja. En zo kwam ik bijna vanzelf op het idee, toen ik op het Wad voer, van... Ja, en op die plaats zo kwam waar het allemaal zo eenzaam was en waar je zo alleen bent en waar het zo stil is. En toen dacht ik aan dat boek van Jan Wolkers, Groeten van Rottermerplaat. Dat dagboek van hem. En dat heb ik heel vaak gelezen, want ik heb het al heel lang in mijn bezit. En toen dacht ik, dat zou ik ook wel eens willen proberen. En toen ben ik daarover gaan lezen. En ik vond dat mooi documentatiemateriaal. En toen ik dat allemaal eigenlijk uitgedokterd had, toen dacht ik ga dat proberen. Ja. Je hebt een camera, mijn naam. Je hebt vervolgens ook een boek geschreven. En die boek, daar praten we aan. Snoeven die beelden sjuggen we aan. Even van je camera. Mooi. Maar ik wil naar dat fragment daar. Want ze hier dus contact met Willem Ruijs. Ja. Ze ziet naar een weekend, bellen dan naar de kust daar. Dat ging iets anders. Er was 1 keer per dag een radio-uitzending van 10 voor 12 tot 12 uur. Dat was wat iedereen hoorde. Maar daarnaast waren er ook nog calls. Dat waren veiligheidsgesprekken of wat dan ook. En die waren wel meerdere keren per dag. Dus ze hadden wel verschillende keren per dag contact met Willem Ruijs. Hier kunnen we naar luisteren. We leven in een zeer goede verstandhouding met de luchtbasis Leeuwarden hier. En dat zal misschien iets minder worden naar je opmerkingen nu. Over. Ja, dat zal wel, maar dan hoeven ze natuurlijk niet loodrecht om het tent te duiken. En dan ik schat dat ze 50 meter overkomen. Dat is ongelooflijk hoor. Maar ja, god, ik heb die jongens denken, we zullen hem eens even aan het schrikken maken. Maar ik heb ze al gezien als in de verte al aankomen zo'n wirreling van damp. Ja, dit is hartstikke cabaret, hè, Jan Wolkers. Jan Wolkers maakte er cabaret van, absoluut. En ik weet dat dit komt uit een cd-boek. Dat is allemaal geregistreerd. En Jan Wolkers maakte zich verschrikkelijk boos over toen hij dus in dat tentje zat en inderdaad de straaljagers vlak over zijn tent heen kwamen. En hij maakte zich vooral zo boos omdat er om die tent honderden meeuwen zaten te broeden. Want Rottermerplaat was toen, en is nu nog waarschijnlijk nog steeds, 1 grote broedplaats voor beesten. En hij was midden in het broedseizoen, in juli. Ja. En daar maakte hij zich ontzettend boos over. En toen ging hij dus tegen Willem Ruijs zitten kafferen, zeg maar. En toen ging hij er ook nog politiek bij halen. Ze ging enorm zitten schelden op de regering, op de ministers. En Willem Ruijs die kreeg het steeds benauwder. Want ja, dat mocht eigenlijk niet. Nee, het was live, denk ik. Nee, het was live. En nog mooier was, het was een marifooncontact. Dus het was niet zoals nu met mobieltjes, dat je kunt zeggen, nou, we praten gewoon gezellig, zoals wij nu. Nee, het was druk op de knop en dan ga je praten. Ja. En op dat moment ben je daar te horen. En de ander kan niks meer. Nee, dus je kan niet zeggen, Jan, stop eens even. Of Jan, zullen een ander onderwerp. Nee, dat kan niet, want Jan is aan het woord. Ja. En als Jan de knop loslaat, dan kon het pas weer terug. Het wie een hype. Heb ik niet vertellen. Duizenden mensen. Want een soort van Big Brother-achtig verhaal. Kun je dat soms schreeuwen? Ja, eigenlijk wel. Ik denk dat precies hetzelfde soort gevoel er toen was als nu.
Alleen toen was het helemaal nieuw, want het was nog nooit vertoond. Ze zei ze dat van Bomans, dat hij daarna, is hij 4 maanden later is hij verstoord. Hij is een half jaar geleden overleden. Dat is zo, en dat kwam door het eiland, want Dat hij denk ik was niet. de ongelukkig daar. Hij is heel ongelukkig geweest, maar hij heeft een hartkwaal had hij. Ja. Dat wist hij toen nog niet. Dus hij is een half jaar geleden overleden, maar om nou de 1-op-1 relatie te leggen, een weekje eiland en een half jaar later dood, nee, dat gaat te ver. We beginnen jouw Hij heeft het wel slecht gehad. Ja, we beginnen jouw verhaal, want dit moet een inspiratiebron West hebben, neem ik zo om. Absoluut. Ik wil voor even een beeld zien, want daar komen we in de sfeer. Want jou, je droefvallen lid net zomaar op dezelfde rif. plak, hè? Op een rif, hè? Dus dat is een zandplaat tussen... Ja, je kent nou even. een zandplaat tussen Ameland en Schiermonnikoog. Die komt niet meer, En waarom daar? omdat er eenzaam was. En het mocht. Rotterdamplaat mocht ik niet naartoe. Van Staatsbosbeheer. Was verboden. Prachtige beelden trouwens. hè? Ja. Het is echt een indrukwekkend mooi. En hier heb ik een gesprek met 1 keer per dag met vrienden. Oh, dat dien je ook. Ja, 1 keer per dag had ik een gesprek met een vriend die mij opbelde. En dat deed ik alsof... die was Willem Ruijs, zullen we maar even zeggen. Hè? En En dan vertel je, we hier niet toe. over mijn ervaring eigenlijk vooral. Ja, Kun je er nog één, of kun je er een ervaring uitpikken waarvan je zegt, ja, dat neem ik mijn hele leven mooi, hè? Ja, nou, 1 ervaring is heel bijzonder geweest. Je zag net een beeld daarvan. Het was, Piet Paulusma had verschrikkelijk weer voorspeld. Echt, het zou gaan stormen en onweren en er zou een windhoos komen. En hij zei nog, watersporters, ga van het water af. En toen dacht ik, ja, waar moet ik heen? Ik lag in het zand. En toen kwam er diezelfde middag een onvoorstelbaar storm en hagel. Ja, we zeggen het nou op beeld. Ja, dat is... Ja. En dan zit je in dat Lietse boord op het water. Dan dondert het, dat is net een drumstel zit je dan in. Dat is echt dat enorm geluid geeft dat. Dat is heel bijzonder. En toen dat voorbij was, toen gebeurde dit. Toen was het heldere zonneschijn, het was stil. En toen kwam de allermooiste regenboog die ik ooit gezien heb. Van Schiermonnikoog tot aan het Wad. En het bootje lag er precies onder. Maar wil je eerst nog zo benauwd worden dus? Nou, toen was ik niet zo benauwd, want ik lag vast op de grond. Dus ja, dan gebeurde er niet zoveel. En dat was geen windhoos, die was dus de volgende dag pas voorspeld. Maar het is wel indrukwekkend. Dat geweld is zo sterk. Maar je moet het wel kennen, zo'n dagen. Ja, dat viel wel mee, maar dat ben ik gewend. Ik bedoel, in die zin, Ja, ik heb veel dus je ziet hem vaak op zee. ik ben zeezeilen heb ik veel gedaan. En dan ben je ook heel veel alleen en veel solo-zeilen alleen. Maar je woont op ziek, nou dat verhaal wat die man dus echt mooi maakt. Wat heb je daar voelt wat je nog net wist dan? Wat ik nog niet wist, en dat is me eigenlijk dat is mijn bijzondere ervaring toch. Ik wist wel dat ik tegen eenzaamheid zou kunnen. Ik zou niet zeggen na 5 dagen van... Nou ja, je mocht net bellen. Dus. Ik mocht wel bellen, maar goed, ik heb maar 1 keer per dag 10 minuten contact gehad. Maar wat ik niet wist, ik dacht ik moet daar 7 dagen op die plaat zitten. Dat is gewoon een zandplaat, verder niks, met een paar plukjes helmgras. En helemaal niks verder. Het is ook niet groot, het is maar 1,5 kilometer lang en 500 breed. Als het laag water is. Mm-hmm. Ik denk, daar ben ik na 3 dagen zat. Dan verveel ik me. Dan moet ik nog een keer die plaat rond en nog een keer. Dat wordt niks. Maar dat was niet waar. Want die plaat, daar valt zoveel op te ontdekken. Er zijn zoveel dieren. Er is zoveel. Het verandert elk moment. In het boekje schrijf ik ergens van. Als je daar rondloopt, dan lijkt het wel of je in een museumzaal loopt. Waarbij als je omdraait, dat er iemand is geweest die een andere schilderij opgehangen heeft. En dan draai je weer om. Weet je, weer een andere schilderij. Zo snel gaat dat. Je bent een koeienambassadeur van het water. Want ik zeg het eigenlijk al voor me. Ja, het is echt. En dat komt eigenlijk vooral omdat je je terugtrekt in zo'n klein bootje. Dat heb je niet als je op het pont zit naar Vlieland of net de Schelling. Dan voel je dat niet. Je voelt het pas als je in omstandigheden bent waar je eigenlijk geen barrière meer is tussen jou en die enorme wijdheid. En dat voel je echt. De beelden die ben rond te zien op YouTube, maar je hebben dus dat boek maken. Nog even kwart, wat gebeurt er met het boek? Dat wordt verkocht. Ja, dat snap ik. Maar... Het is een e-book en het wordt volgende week op de HISVA gepresenteerd. Ja. En wat wil je er überhaupt maar? Want ja, het leek het mij wel leuk. Een dag misschien op zo'n plaat, maar maakt de mensen dit vaker dan? Ja, ik denk dat misschien mensen denken van, goh, ik heb zelf de overstap gemaakt van een groot schip naar een heel klein bootje. En ik heb daar, je levert daar veel voor in, veel luxe en veel gemak. Maar je krijgt ervoor terug een veel sterkere ervaring. Okay, en die is de moeite waard. Mooi, Kies. Tegen dank. Dank wel.
Ja, dus op 8 maart wordt het boek 7 dagen op een zandplaat. Presenteerd op de Hiswa in Amsterdam en daarna is het dus als e-book te krijgen. Ja, de hele week beruchten wij al oer boer Tom de Grond te binnen op zijn pleats. 2 weken geleden waar het zijn vee in beslag nam. En Joet is het laatste deel van de serie oer zijn leven. Oer hoe een boer die dit opneemt zijn de krachten die het grutter binnen als hemzelf. Verklaring ondergetekende H.J. Rauwe, Dierenarts de Verwert, heeft op 19 februari 2014 18 runderen eigendom van de heer T.H. de Groot woont te Gwarden 1 te Grauw beoordeeld. Alle runderen waren klinisch gezond. Geen enkel dier was in slechte conditie. Het gemiddelde komt uit op ruim 2,5 en is dus voldoende. Ze matten waarom. Zo gauw het mogelijk is. En hij gaat er om de terug. Hij kan net winnen. Zie zulke mannen. Ik schot een gat in de kop. De stal is wat oud. Nou, het is net de naaste stal van Joet erbij. Ja. Nou ja, dat zinnigt ik net natuurlijk. Ja, dat, Nee. omdat het ja, ouderwets is in principe. Ze lezen nou ja, net op zo'n die roosters waar ze in zo'n lichtboxen stalen lezen. Dit is gewoon ja, beton met strieën. En hun vinden dat beter dat we in zo'n lichtboxen stal te hebben. Zo, die kei die stond op een stal en dan ze had ik een wannen op de kop, want die wilde het rekend al hebben. En dan kwam er een sneubelde was een rutsie. Nou, toen zei hij, jongen, ik ben per ruten steken. Eerst toen die man er weg, toen zei hij, ja, maar die ruten, dat ken je net. Ik ben ruten steken, dat ziet. Nou, en toen kwam hij bij mij en toen zei hij, ik moet eigenlijk wat plaatsjes hebben van boord of zo. Nou, ik dan maar weer plaatsjes in. Hebben we dus provisorisch voorzetten. Toen kwam er een week later weer. Toen zei hij, jongen, maar dit kan het. Het is veel te donker. Die beesten zijn niet donker. Dat kan het. Nou, toen heb ik dan later een paar ruten vastnieuwen en erin zetten. Nou, en dat wie altijd wat. Ja. Godverdorie nou. Ja, ja. Ja, jongen, als het zoveel geld kost je maar, dan kan het net. Dan Nee. kan het gewoon net. Nee. Maar dan zoek je die rotzakken, dat mag je vechten. Ja. Ze weten wel uit geld en het verleden en dan tekenen ze misschien aan een scherpje er wat op even. Nou, en dan hebben we in de hoeken. En dan heb je het vee, Ja, het vee. dat kan je bij verkeven. Ja. Maar dat maakt helemaal niks om. Die Ik keer er beesten. niks om. Helemaal niks. Want ze stonden mooi te genieten hier van de week, hè, door die politie die weer. Ja, hè? Ja, stonden al in de dames, ja. Ja, godverdorie, ja. Ja, hè? ja. Ja, stonden gewoon al bijna op en bijna hoor. Ja. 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 Hier, zou ik kijken, de bollen stonden mooi te genieten hier daarnaast. Godverdorie, nou. Ja, stonden gewoon te genieten. Ja. Ze denken nooit gebeurd, dan kunnen we aan het loon pakken. Ja, daar zit ze helemaal Daar zit ze op de verloren. aan. Ja. Maar is dat nog die pleegt die van zichzelf? Nee. Ja, ik merk het wel in een van de bollen die wel mijn nek graag erbij ha. Die zit geregeld te zijn met mijn longjaren, zeg maar zeggen. En dan merk ik wel eens die in de oor, zeg maar zeggen. Dus die zit er bob op. Maar daar kan ik geen enkel begrip voor opbrengen. Niks. Hij maakt geen uit de 64 jaar wordt, zit ik dan. Dan kan hij een beetje oude bellen. Want het is... nee, het is niks. Het is niks. Ze hebben hem van alle kanten bij de poort. Van de boer is het moeilijk om te bestaan te blijven. Vooral zulke boeren als dan Tom, die het nou ja, oudere stal hebben. En ze maken zoveel regeltjes, zoveel dingen, dat het gewoon nou ja, net te handelen is, net te betalen is om het hun maar naar zin te maken. Ik ken net oors. Ik ken absoluut net oors. En als ze me dit net meer gunnen, nou ja, dan is het zo. Ben je er wel eens bang voor, dat ze alles kwijtraken? Jawel, jawel. Jawel. Het berutte me. Ik kan hem net loslaten.
Zo, daar gaat het. Ja, Tom de Groot. Die maakt het er hem voor de Saffels een keer op voor een gong naar de ruchter. Hij wil zijn favor om, maar in de kosten van de inbeslagname net betelli. Als hij de zaak die verliest, dan is er alles kwijt. Ja, we hier graag verder op praten willen in de studio, maar zowel de LTO als de Voedsel- en Warenautoriteit die wil op dit stuit geen reactie aan. Ja, nou 22 jaar maakt het Snits zien namen 4 als volleybalbolwerk. Ze hadden er even op wachtje matten, maar de vrouwen van VC Snits woensdag alle verwachtingen zien de bekerfinale van Pielpush. Het badden in de weekend, maar nog volle meer sportnijs en dat praat ik met Gerard Bos. Welkom Gerard. Ze wist even naar de beeldje van de bekerwinst? Ja. De vierde set stier bol van de spanning. Maar dags weten de Snitsers om het langst aan te lopen. En als Klaske Sikkers het laatste punt binnenslecht, is het 28-26 en winnen de Snitsers met 3-1. De beker gaat na 22 jaar weer waarom naar Snits. Een prestatie van groot formaat van deze jonge ploeg. Sowieso een mooi plaatsje, hè? Van die doensje vrouw die het blied binnen. Dat hoe meer hoe beter. Ja, dat kan nooit miswaar. Nee, maar oké, dan moest het hebben, omdat we hebben toen een bolwerk. Ja. Wat is het? 10 keer achter elkaar landskampioen. Ze hoeven er niks voor te dwan in de jaren 80 en 90. En nou dit? Ja. Vernuvert u dat? Nou ja, zo. In de eigen van een soort mensen in de sportwereld. Had je toen Friesland had volleybal, dan zit je Snits. Nou, het is een bolwerk van vroeger uit. Maar ben je nou een bolwerk, had je nooit eens wat winnen. Geen kampioenschap, geen beker. Nou hebben ze eindelijk eens wat won. Voor het eerst sinds 92 beker. En dat is dan een bevestiging dat ze nog altijd bolwerk binnen. Maar Vliene IS, die is toch in de finale? Ja, zeker. Van de play-offs? Zeker. Maar het tweede prijs is dat geen telt prijs. Nee, dat weer een knappe prestatie. En ze stieren daarvoor ik alles in de bekerfinale in Valenze. Alleen het is ook een bewijs van een stukje beleid wat ze doen. Hè. Ze zien wat financiële problemen Perelien. Bij mijn eigen jeugd bezig over onderslag gaan om in eerste instantie überhaupt te bestaan. En in tweede instantie terug te bouwen naar succes. Nou ja, dan is dit een bekroning. En dat is een compliment van iedereen die toch in Snits daar altijd mee bezig is. Ja, want zoest een parallel loeken kennen naar al die andere clubs die het iets grut wie voor die slon. Ik bedoel de Flyers. Ja. Nou, we hebben het aanst nog even over Aardezek. Ja. Dat, nou, doe goed maar een grote sponsor. En nou maar het mijn eigen jeugd. Ja, nou ja, maar Snits is in die zin, ik ben 12 verschillende werelden, oren cultuur en oren sport, maar Snits is wel een voorbeeld van. Bijvoorbeeld het ijshockey, want de Flyers wachten ik al sinds 83 op een titel. Nou, ja. Maar het liep toch wel een beetje op elkaar, want hier weten we dat een heel soort vrouwen die het iets goed winnen, die successen halen, die trainen nou de jeugd. Ja. Die Matje de Vries en dergelijke. Klopt. Ja, klopt. Ja, daar maak je het van. Maar dat is bij het ijshockey nou ook, toch? Ja, nou ja, oké, maar zo, het ijshockey is in die zin misschien praktisch wat moeilijker dan volleybal. Volleybal doe ik op squallen enzovoort. Ja. Dus had je daar kan je makkelijker mee opgroeien dan ijshockey. Maar het is wel een voorbeeld wat Snits doet. Dat je mensen van vroeger on je binnen, die een hart hebben voor de club, die zich inzetten willen voor de jeugd. Wat dan vaak ik hun band ben of familie. Ja. Want zo ik in een lietse minskip, want dat is Snits dan relatief jongen. Ten opzichte van de rest van Nederland. Maar dat mensen zich ervoor inzetten maar die band van dan onder slag gaan. Nou ja, dan zie je 15 jaar later. Kan je zien wat dat opsmieten kan. Dat is wel mooi op zich. Ja. Wat Harst wat opsmieten had, dat wie aardig vliegen hier. Toen konden ze een enkele landskampioen worden. Nou lezen we niet het bericht dat de coach voor het is. Het ontslag van Ed Molthoff juist bekend maken. Ja. Dan volgens het basketbal. Is dit verwachten? Ja, nou ja, het ziet er al een beetje om te komen. In die zin, als de prestaties minder worden, dan is de druk altijd hoog. De prestaties zijn net slecht. In die zin, een doelstelling wie bij de eerste 8 eindigen. Nou ja, dat hartstikke net leger. Nee, ik zou zeggen, dat is hetzelfde als Cambuur. Dat zei van bij de eerste 18 in de Eredivisie. Ja, dat lukt dan ook wel. Maar nee, waar het om gaat is, op een gegeven moment dan krijgen we eens wat signalen dat er wat misgaat. Of dat er iets net lekker zit. Het is zo dat ze
dat de club zei dat er elke 2 weken een gesprek weer met de coach. Dat er ook wel eens kritiek uit er is, of verbeterpunten. Dat de coach dan zei, ja, ging maar aan de slag. En dat de coach dan ook zei van, ja, ik ga nooit wat van van kritiek. Ja, dan klopt Is dat was dan nou juist in de achtergrond? dat is dus, daar zit dus iets net goed. En, Ja, want ze zijn minder resultaten en geen chemie. Ja, dat is nou, dan die de officiële... Precies. Nou ja, die chemie die is er ik net. Want ik bedoel, chemie is dan, misschien ik nog niet het goede woord, maar laten we zeggen controle, hoe je speelt. Want ik bedoel, ik weet, en dat zal nooit officieel, daar zijn we bijvoorbeeld bij ons in de krant, wil het ik net bevestigen, maar het is gewoon zo dat bij training komen er bijvoorbeeld spelers aan en die komen met hun tasken. En die smieten hun tasken in de sporthal daar. Look het jackie uit en gaan trainen. Nou, ik klaar zich naar die is om in een klaarkamer. Nee? Ging ik bij hem op foto aan. Ja, ik bedoel, Dus dat is Eredivisie basketbal. Dat is net FC bal op het dak. Hallo, dat is Eredivisie. Maar waarom wordt het niet bevestigd? Waarom zou je het nou wel en zit net in de krant? Je weet hoe dat gaat. Mensen willen gewoon net beskeren en zeggen. Het is een lietse wereld, je komt altijd wedstrijden. Maar nou neemt de assistentcoach die neemt het dan over. Wat eerste coach worden moest. Wat eerste Simpson. coach worden moest. Maar ja, goed, dat de koer dan we net, die koer dat dan net combineren qua drukte met horenwerkzaamheden enzovoort. Maar met horen altijd dat een hoofdtrainer ergens voortgaat en een assistent die neemt het dan wel door. Ja, dat vind ik altijd al zo'n beetje van, ik weet net, wieso dat dan wel goed zit. Nee, dat schiet ik net helemaal. Oké, dan krijgen we nog een bericht van die jaren dus. Nou ja, goed. Of is dat er iets voor? Nou ja, het is maar kijken. Ik weet in ieder geval zeker dat zo'n als Gert Skuren, die dan de baas is bij Aris, dat is net een man die het nijtraping heeft. Maar het is ook net een man die eromheen draait. Dus als die zei, er is geen chemie, dan is dat er ook net. En zo'n voorbeeld wat ik krijg, nou ja. Ik denk dat een coach... Ik zou dat zo bij het eerste van Frans en het is mooi, denk ik. Nee, dat lijkt me ook net. Nee. Bij het tweede net is, denk ik. Nee, maar dat is de Eredivisie basketbal, kent dan net. Nee. We gaan even naar het rijden, want we dachten dat we er al winnen. Ja. Maar de Olympische Spelen, en dan maken we er verdorie dit weekend webblad voor. Ja, Dus is het mooie stadion. Ja, mooi. Olympisch Stadion is nou, ze binnen leuk om 6 uur ben ze losgegaan. We hadden, ik weet net, krijg de uitslagen nog, maar de sprint is begonnen. Ja. Is dit nou iets waarvan de size, ja, dat is mooi dat het voortdurend naar de Olympische Spelen komt? Nou ja, in principe net, maar wel het op deze manier is. Ja, we zien al beelden van Bandit op die baan binnen. Ja, maar dit is wel bijzonder, want het is echt iets, ja, het straalt weer uit van dat het van een sport van iedereen is. Hè? En de meeste kon je daar een week rijden, 100.000 man in de leuk. Ja, heel soort, ja. En ik dacht dat er 18.000 op de tribune zitten kennen met NK. En sprint en allround tegelijk, dus... Ja, meestal alle helden van de Olympische Spelen. Dus dat is wel mooi. Dat is wel succesvol. Dat wordt een succesvol toernooi. Ja, en verwacht ik nog wat van de man die het goed in hebben op de Olympische Spelen? We weten nou dat Sven Kramer weer terug is. Ja, nog veel hier. Ja, nog veel hier. Ben je blij maar trouwens? Ja, ben ik blij. Maar ja. Of is het logisch dat hij het doet? Of heeft het nog wat oors? Dat is journalist, zit er misschien nog wat oors achter? Ik vind het net verrassend, maar ik kan me wel voorstellen. Als die ploeg stopt. TVM, tenminste de sponsor stopt. En er moet natuurlijk naar je sponsor komen. Ja, dan kan ik me voorstellen dat een potentiële sponsor het wel goed vindt om te jaren dat Sven Kramer terug heeft. Dat kan toch een uithangbord wijzen. Dus het zal geen tafel wijzen dat er dat nou dan bekend maakt. Dat kan zomaar een theorie wijzen. Maar er is nog net een ploeg, hè? Nee, nog net. Nog net een sponsor. Nee, maar misschien in kwarten wel. Is dat apart trouwens? Ja, nou ja, dat ken ik zomaar oorswijzen. Ik weet, wij hebben ik wat bij de kranten wat lijntjes en de spilletje en daar wel wat. Ja? En, hoe bedoel je? Nou ja, er ben gesprekken. En ja, het zou me net verbazen dat er het maar 6 is. Maar ik bedoel, wij hadden ik nog net hut. En net, dat ken ik nog het hut, maar het zou mij net verbazen dat er een ploeg is. Uit de marathon vrouw, een sponsor uit de marathon vrouw, die misschien wel een lange baan ploeg. De bouw? Begeert. Nee, die net. Iets oors. Maar daar zit ik heel ander in. Ja, dat maakt het spannend. Meestal met de krant even lezen. Oké. Ik weet niet hoeveel tijd we nog hebben, maar we hebben net genoeg tijd, want we voelen Cambuur nog even behandelen. Doen we nog een keer. Oh. Maar even een voorspelling, want Cambuur met uit het FC Grace. Ja, nou dat wordt de eerste uitoverwinning van het seizoen. Dat zal toch een keer maken. Dat gaan wel 3 keer zijn, maar het kan wel zijn Grace. Het kan wel, ja. Dat is wat er maar. Alleen het is een heel meer veld. Het is een heel meer veld, schijnt te lezen. Ja, die ballet doen ze van Cambuur, maar het kunstgeest die binnen net. Nee. Heerenveen, Joen?
Ja, Heracles? ja, dat wordt doelpuntrijk, want het laatste 2 keer wie het 4-2 en daarvoor wie het 6 trainen ook in Almelo. Dus ik zou zeggen, vul nog even gauw 4 in. Oké, en Oet scoort jou keer, want die mag weer waarom, hè? Ja, 4 keer in inhoud. Oké, hey Gerard, bedankt. Ja. Wordt weer een mooie sportweekend. Ja, dit wie Bient voor deze week. We zijn ook weer te vinden op Twitter en op Facebook. En als je bijvoorbeeld die riegen van Tom de Groot weer eens even waarom zien willen, dan kan dat. Man, die ben weer en van u beiden een heel nog gelukkig weekend.